We hebben een aanvaring, heel ernstig, ik weet niet wat. Een of ander klein bootje voor mijn kop, allemaal mensen. Op de beneden Merwede tussen Dordrecht en Papendrecht werd een aanvaring nagebootst tussen een watertaxi en een binnenvaartschip. Een oefening met al onze partners, de brandweer en deze mee. We hebben het schip De Meet, het nautisch opleidingsschip. Die willen er aan meedoen. We hebben een leuke calamiteit in elkaar geknutseld. Die we dan met z'n allen op moeten gaan lossen. Nee, deze oefening doen we nu 3 keer. We proberen eigenlijk 6 keer per jaar een grote oefening te doen om goed op elkaar ingespeeld te blijven. OVD, hier de 6512, we zetten de plaats op De Meet. Het doel is gewoon leren van elkaar kunnen vinden en weten wat er speelt op het water. Hoe dat we de zaken goed aan kunnen pakken. De oefening verliep naar wens, al was er wel een extra uitdaging. De blusboot van de brandweer was kapot. Ja, dat was even vervelend, een oefening met de blusboot. Maar ja, dat is mooi aan een oefening. We moeten gewoon doorgaan. Dat kan in het echt ook gebeuren. En dan kunnen we ook niet zeggen, ja, nou, dat doen we niks meer. Dat zou heel vervelend zijn. Dus dat was even een extra situatie die in deze oefening voorkwam. Ja, dat hebben we moeten oplossen door sneller te wisselen met eenheden. En te kijken naar alternatieve opties. Laten we allereerst hopen dat zo'n incident nooit gaat plaatsvinden natuurlijk. Dat zou het allermooiste zijn. Maar je kunt het niet uitsluiten dat het gebeurt. Ja, dan hoop ik dat we goed geoefend zijn. Dat we precies van elkaar weten wat we van elkaar kunnen verwachten. Elkaar kunnen aanvullen. Een incident zo snel mogelijk tot een goed einde kunnen brengen. En daarvoor zijn dit soort oefeningen echt nodig.